Slapeloze nachten door lage bromtonen. Het is vrijdag 27 december. Dit is Zeeland Nu. Ventilatie- en koelsystemen vaak boosdoener. Soeburger komt om bij eenzijdig auto-ongeluk. En de meeste Zeeuwen willen vuurwerkverbod. Dag dames en heren. Het gebrom van ventilatie- en koelsystemen. Zeeuwen ergeren zich er mateloos aan. Dat blijkt uit een enquête over geluidshinder van Omroep Zeeland, de andere regionale omroepen en de NOS. De lage bromtonen van de apparaten zorgen voor geluidsoverlast en soms zelfs voor slapeloze nachten. Er hebben in totaal 179 mensen de enquête ingevuld. De industrie in Zeeland wordt 16 keer genoemd als veroorzaker van lage bromtonen en staat hiermee op de derde plek. Op de tweede plaats staan scheepsmotoren genoemd, die te horen zijn op de Westerschelde en tijdens het laden en lossen in het sloeggebied. Die worden 19 keer genoemd als veroorzaker. Op nummer 1 ventilatie- en koelsystemen. 49 personen hebben aangegeven dat deze installaties een hinderlijk geluid veroorzaken. Daarnaast zijn er ook veel mensen die geen idee hebben waardoor het geluid wordt veroorzaakt. 74 om precies te zijn. De meeste meldingen kwamen van Walcheren en dan met name uit Middelburg. Het ventilatiesysteem op het dak van ZB Planbureau werd gezien als een van de veroorzakers van lage bromtonen. Maar ook het nieuwe gebouw van de HZ werd een paar keer genoemd in de enquête. Onder andere door buurtbewoner Rob Dreesens. Boven op het dak staat een klimaatbeheerser, een enorm groot ding. En dat veroorzaakt een bromtoon en dat gaat eigenlijk een hele nacht door. Het is een heel laag bromgeluid. En dat gaat eigenlijk een beetje zzz-toem, zzz-toem. Het geluid zorgt ervoor dat Dreesens slecht kan slapen. Je wordt er wakker van, want het is heel doordringend. En ja, zelfs de oordoppen die werken eigenlijk niet. En kussens, je hoofd inpakken in kussens, het blijft een hele nacht doorgaan. Je wordt er helemaal gek van. Om 4 uur 's nachts heeft hij het meeste last van deze bromtonen. Als we aan de auto's gaan rijden, dan is het geluid weg, want dan is het een ander geluid. En dat is niet monotoon. Dit is monotoon en daar word je wakker van. En overdag? Overdag geen last van. Je hebt auto's, je hebt verkeer, je hebt buitengeluid. Omgevingsgeluid. Juist, alleen als je naar de brug toe loopt, dan hoor je hem. De geluidsoverlast zorgt ook voor psychische klachten. Je wordt gewoon echt heel moe. En dan, ja, dat merk je aan jezelf. Ik heb nu bijvoorbeeld vakantie en dan slaap ik overdag bij. Doe ik trouwens op zondag ook, mijn vrije dag, dan tank ik bij. En ja, ik ben niet gewend om 4 uur iedere nacht wakker te worden. De HZ is op de hoogte van de klachten en vindt het een vervelende situatie. We hebben technisch onderzoek gedaan naar ons klimaatbeheersysteem en de tijden dat deze in gebruik is aangepast. We verwachten dat de mogelijke overlast hiermee was weggenomen. Omdat dat niet het geval bleek, voeren we nu extra geluidsmetingen uit. Mocht hieruit blijken dat de geluidsoverlast door ons gebouw wordt veroorzaakt, dan gaan we op zoek naar een passende oplossing. Volgens Dreesens heeft de overheid bij het oplossen van deze problematiek ook een taak. Ik denk dat de overheid eens moet gaan kijken naar zulke grote installaties op daken van zulke grote gebouwen. Met allerhande klimaatbeheersers. Zo'n heel gebouw moet natuurlijk wel beheerst worden. En door zulke grote apparaten op een dak neer te zetten, ja, dan is eigenlijk wachten op problemen. Bij een eenzijdig ongeluk in Vlissingen is een 42-jarige automobilist uit Oost-Soeburg om het leven gekomen. Een 24-jarige Vlissinger die bij hem in de auto zat raakte gewond en is naar het ziekenhuis gebracht. Het ongeluk gebeurde gisteren aan het begin van de avond op de kruising van de Sloeweg en de Weijenvlietweg. De auto raakte door nog onbekende oorzaak van de weg waarbij de 2 mannen bekneld raakten. En ook in Goes was er een eenzijdig ongeluk. Rond middernacht raakte een man gewond op de John Lennonweg toen de auto waarin hij zat van de weg afraakte en tegen een boom botste. Het is nog niet duidelijk of de man de auto bestuurde. Want toen de politie bij het ongeluk aankwam, stonden er ook andere mensen bij de auto. Maar liefst 6 op de 10 Zeeuwen willen dat consumentenvuurwerk verboden wordt. Dat zegt onderzoeksbureau Kieskompas, dat in heel Nederland een enquête hield. Verbieden, direct. Waarom? Ik vind het gevaarlijk. Mijn kat wordt helemaal gek bij vuurwerk, dus Ja. wij zijn er tegen. Fel op tegen. Weg met dat vuurwerk. Anderen denken er genuanceerder over.
Geen verbod, maar het illegale beter controleren dat er geen illegaal vuurwerk binnen in het land komt. Want met consumentenvuurwerk is in principe niks mis mee. Niet verbieden, maar wel een beetje op bepaalde plekken ook voor de honden en al. Morgen begint de verkoop van vuurwerk. Nu zitten ze nog gezellig bij elkaar, maar de bewoners van de Lancasterhof in Nieuwdorp zijn bang dat dat volgend jaar niet meer kan. Zorgaanbieder SVRZ schrijft in een brief dat ze de gezamenlijke recreatieruimte gaat sluiten. Een reden wordt niet gegeven en de bewoners zijn woedend. We willen doorgaan met activiteiten, met gezelligheid, met samen, met spelletjes. En daar ben ik boos op, dat afgenomen wordt. Wat gebeurt er dat dat dus allemaal weg is? Want ze zitten dan dadelijk gewoon aan huis gekluisterd. SVRZ schrijft in overleg te zijn met woningcorporatie R&B Wonen over de toekomst van de recreatieruimte. En belooft de bewoners op de hoogte te houden. In de Zeeuwse Documentaireweek vanavond om 20:30 en 10:00 de vergeten slag over de slag om de Schelde in 1944, die in de vergetelheid leek te zijn geraakt. Een van de redenen waarom misschien die slag om de Schelde zo vergeten is, omdat er zoveel fouten zijn gemaakt. Daar kijk je natuurlijk dan ook niet met heel veel voldoening op terug. En het is een hele zware slag geweest. Hè? Er zijn mensen die hebben meegevochten, soldaten meegevochten in Normandië en bij de slag om de Schelde. En die zeiden, de slag om de Schelde was erger. Ze is de bekendste boekhandelaar van Zeeland, Manda Heddema van de Koperen Tuin in Goes. Maar er komt een einde aan een tijdperk, want na 30 jaar met veel plezier boeken verkopen in Goes was ze toe aan een nieuwe uitdaging. Manda Heddema, boekhandelaar in hart en ziel. Bekende Zeeuw. Is Emergo. Gefeliciteerd. En dankzij De Wereld Draait Door ook bekende Nederlander door haar rol in het maandelijkse boekenpanel. Ik wou dat ik een vogel was. Ja, een jaar geleden zag ik de Engelse editie in Londen. Toen was ik al op slag verliefd. Nou verscheen onlangs de Nederlandse editie en de liefde houdt stand. Nog erger, we vielen met z'n vieren als een blok voor dit boek. 30 jaar geleden belandde ze per toeval in het boekenvak. Ik ben gaan solliciteren omdat ik mijn baan in het onderwijs kwijtraakte. Ik heb de zaak overgenomen omdat de eigenaren plotseling overleden. Het is allemaal gerold en gegaan en hing van de toevalligheden aan elkaar. Dit is voor het eerst in die 30 jaar dat ik een hele bewuste beslissing heb genomen. Bij dat besluit waren een aantal factoren doorslaggevend. Wat wil ik de rest van mijn leven? Ik ben nu 54. Ik wil nog wel tot mijn 70ste werken. Ik wil het liefst boekhandelaar blijven. Maar dit is wel een heel groot en fysiek zwaar pand. Ik zou het heel vervelend vinden als ik niet meer al die trappen op kan rennen zoals ik dat nu heel graag doe. We hebben in Goes best veel boekhandels. We hebben 2 goede zelfstandige boekhandels. Is dat slim naar de toekomst toe? Dat speelt mee. Eigenlijk wilde ik een soort win-win situatie maken voor iedereen. Voor Goes, voor de Koperen Tuin en ook voor de winkel in Driebergen waar ik uiteindelijk terecht kwam. Maar het is ook gewoon tijd voor iets nieuws. Ik bedoel, dit is een prachtig bedrijf, maar ik ken het door en door. En ik heb nu echt de kans om het nog 1 keer naar mijn hand te zetten. Om het nog 1 keer te laten groeien en bloeien. En daar is nu nog tijd voor. En dat ga ik gewoon doen. En daar heb ik heel veel zin in. Ze gaat wel gemist worden door haar klanten. Ja, ik vind het erg. Ik heb 8 kleinkinderen. Elke maand stuurde ik een cadeautje, een pakje. En dan deden we dat altijd samen bekijken. Ja, dat was een beetje intiem. Het was zo leuk om zoiets even met iemand te delen, want ik ben maar alleen. Ik vind het erg jammer, want ik kom hier graag in deze boekhandel. Ik hoop wel dat hij zo blijft bestaan zoals hij nu is. Manda is een fijn mens en het is jammer dat ze vertrekt. Ja, maar de wereld in beweging, zei Simon Vinkenau, dus ja. Haar familie woont nog gewoon hier, dus ze blijft naar Zeeland komen. En verder? Ik denk dat de Zeeuwer zich geen zorgen hoeft te maken. Er is echt wel een leven na Manda Heddema, hoor. Dat weet ik zeker. Ja. Voor een derde kerstdag was het eigenlijk best lekker wandelweer. Fris was het wel, 6 graden gemiddeld vandaag in Zeeland. Dit weekend blijft het droog, al is het 's nachts koud, zo rond het vriespunt. En ook in deze kerstperiode is vrijdagavond natuurlijk terugkiekenavond. Deze keer de Zeeuwse cafés van vroeger. Er waren cafés, en dat waren vaak die oude bruine cafés. Met 1 soort bier uit de kraan en een biljart. En waar eigenlijk alleen maar oude mannetjes kwamen.
En dan kreeg je gewoon bier als je 15 was. Er werden geen vragen gesteld. Oude beelden in terugkijken, maar dus ook straks in de documentaire De Vergeten Slag. Heel graag tot morgen, dan ben ik er weer met het nieuws en dan ook met het weekoverzicht. Graag tot dan.